De dwergjes van Tuil zijn ongeveer met 100. En ze zijn heel klein. Ze zijn ongeveer zo groot. En ze wonen op de hei. En ze leven een beetje als dieren. In de zomer dan slapen ze onder de heistruiken. En in de winter dan slapen ze onder de grond in een hol. En ze leven van de honing die ze in de bloemetjes van de hei vinden. En van wortels en van aardappels die ze op het boerenland vinden in de buurt van de hei.